Goedenavond, dames en heren. We hebben superleuke gasten. Dit jaar hebben we een thema. Het thema is inspiratie. Iedereen wordt geïnspireerd. Hè? Als klein mannetje, als ze pas geboren bent, zijn moedertje en die man die eerste woordjes leert. Maar later, ook als ze lu zuus of tegenkomt, of een keer hebben ze gehoord dat ze dan een concert is geweest, dat ze iemand hebben gezien op televisie of op YouTube of zo. Hè? Ja, dat heb ik. Dat heb Geer van zo ook. Dan ga je ze jullie nadoen of dan ga je ze metdoen of weet niet wat. Dat is helemaal leuk natuurlijk. En onze muzikanten die hebben dat ook. En Mark is trouwens Mark Heunen. En Mark is de dirigent van het orkest. Mark Heunen Orkest. Hartstikke leuke band. Wat luister jij als kleine jongen? Nou ja, als kleine jongen begin je bij de harmonie, hè? Trompet bij de harmonie, harmonie, eendracht en schandelen, top. Well, it's one for the money, two for the show, and three to get ready. Now go, but don't ya step on my blues with you. You can do anything, play out my blues with you. Kiek en sta, daar staat de lange Jan. Dat is de langste kerel Der overheerlijk kieken kan. Frans, wat leuk man, dat is toch best. Het is ongelooflijk. En de Fransen kent alles. Het is een hele goede tekst. Iedereen kan goed zingen. Het doet er heel knap. Hoe misschien een blonde god eigenlijk. Hè. Maar hoe kiekst u het vanavond dan, Frans? Dat snap ik dan niet. Ja, Bruce Springsteen is wel echt een voorbeeld gewoon. Maar dan ga je een Nederlandstalig liedje doen. Hoe gaat het over? Ja, over dat ze gezien weer. Nou, eigenlijk meer over dat ze zichzelf moogs laten zien. Ja.